Bram Colijn is tweede student aan de Academie van Popcultuur in Ljouwert. Zijn vaststelling Poppenkast ging vorige week in première in Stedskouwborg de Harmonie. Een ambitieus project met verschillende disciplines. En nevens de academie het voorbeeld van kunst, van muziek, van cultuur en ondernemerschap. Bram Colijn en Poppenkast. De poppenkast gaat mee met het circus. Wat een traditioneel Jan Klaassen spul verwachten, kwam raar op een kofje. Poppenkast is een liedprogramma waarbij het live muziek, foto's en beelden begeleiden. Ja, ik zie het zelf, zou ik het kunnen zien als inderdaad de televisie in het midden of als een beeldscherm in het midden. En dan vervolgens twee bokjes daarnaast. En in het theater heb ik dat gewoon enorm uitvergroot. En dat is de poppenkast, omdat ja, de televisie toch ook wel een beetje een soort van poppenkast is. Mooie pop, ze is niet echt, ze is perfect, ze heeft een wit gezicht. Omdat ik ook met fotografie bezig ben, hou ik dus ook heel erg van dat het ook iets aan de verbeelding overlaat, wat ik ook doe en hoe ik het ook neerzet. Nee, ze is niet zo geboren, maar ze is zo ontstaan. Hopeloos verloren, maar toch verder gegaan. Ik heb het dus eigenlijk op deze manier gedaan door eerst het beeld neer te zetten en het beeld het belangrijkste onderdeel te maken. En op het beeld verder te gaan denken, om dus op het beeld muziek te gaan maken eigenlijk. Dus eigenlijk de foto's tot leven te zingen met liedjes en met spel. Uiteindelijk is dit wel het doel. Waar wij naartoe willen is dat we zeggen van wat bij ons voorop staat. Dat is die subcultuur, waar jongeren en misschien ook wel wij ouderen zich in thuis voelen. Dat is je startpunt. En vanuit die beleving, die ervaring wil je een verhaal vertellen. Nou, en dat verhaal kun je met allerlei media kun je dat doen. Nou, in de traditionele kunsten zie je dat mensen dat vaak met één ding doen, met een instrument of alleen in beeld. Het is de diversiteit, het eigen concept neerzetten en vervolgens het maken en het verkopen. En die drieslag die willen we eigenlijk in de opleiding brengen. Mijn bedoeling is om deze voorstelling nog een keer te analyseren, want ik heb het zelf ook gefilmd. En nou, ik ga dan nog een paar kleine dingetjes, ik hoop dat het kleine dingetjes zijn, ga ik schaven. En dan ga ik vervolgens gewoon verder met de voorstelling. Dat is mijn ambitie. Gewoon in Nederland een theatertour te gaan doen eigenlijk.